besluit nam dat ik per 5 februari 2024 net meer geen burgemeester ben, dat ik net geen van een herbeneer. Ik ben dik 4 jaar burgemeester, dus dan wist ik gewoon, na 6 jaar dan was het de karmaatje ging terug of net. Daar ben ik van Vlieden simmer om het dwaan geweest, had ik al zijn. Ja, ik wil eigenlijk wel weer waarom naar de juridische inhoud. In februari had ik dat seintje in de vertrouwenscommissie, de commissaris. En juni in de RIA, ja, dus tegen we het dus eruit. Ja, hoe wie dat? Nou, ik ga duidelijk uitlijnen en ja, je weet waarom ik dit zo besluit. En dat is net van, ik wil voort, maar de laatste pad van mijn carrière, ik ben dan 64, tijd. Ja, wat wil ik dan nog? En dan verneem ik gewoon in mijn leven en alles, dan vind ik dat laatste stuk, de juridische inhoud, ja, dat vind ik wel mooi om daar nou wat in te besluiten. Ja, nou wie die keuze natuurlijk voor jezelf al langere tijd duidelijk. Maar ja, de meesten je wisten dat net. Is dat dan een officieel moment dat je dat dan hier naar boeten brengen? Ja, dat is het wel. Hè. Nou, zo'n vertrouwenscommissie die in de fjouwer en die wisten het, maar die meiden net te praten. Nou is Els meneer die weet het, het is ik nou in boeten. En het besluit ik dat de procedure beginnen mij van ja, waar wordt de opvolger van mij per februari 24. Ja, wie het een lastige kar? Nee, ja, de wichtige beslissing in die libben die maken ze nooit op één dag, maar zijn gevoel groeit. En zo weet bij ik. En ik vertelde ze, kijk, mijn vrouw en ik in ons boord op het water, lijn we droeg en daar is het eigenlijk begonnen. Toen gingen we tussen 7 uur en dan wordt die kar eigenlijk heel iets meer bevestigen van ja, dit viel goed. Ik mag gewoon stoppen, naar size hier en dan wat oorstaan. Ja, Jo zijn krijgt al een beetje wat Jo dwang hier, maar kun je er al wat meer over vertellen? Welke kant je opgaan? Nee, mijn idee is, ik ben burgemeester ont 6 februari. En ik geef me nou net een heel soort tijd verschieten mij en daarna. Ik zorg het wel. Het kan ik wijzen dat de dingen op mijn paard komen. Dat is eigenlijk mijn hele carrière altijd te west. Dan komen in één keer die dingen op mijn paard. Nou, is het maar. Eén keer was het. Ik ga net waarom naar het Openbaar Ministerie. Want daar ga ik lang werken. En toen was nooit waarom ga je naar het Plakwest Werkhuis. Dus dat is wist. We zorgen het wel. Ja, nou binnen de krekt ik in Aroene maand 2 wethouders stopt. Is het al je toeval dat, dat de meeste gemeente Achtkarspelen verlitten? Ja, dat is echt afval. Hè? Want ik ga van het simmer al ben ik begonnen. Ik ga een dikke maand verliezen het al voor het eerst Utrecht. Toen weer nog net bekend dat Jouke Spolstra naar Westerveld ging zoeken. Toen ik nog net bekend dat wethouder Vegeling dat die stoppen zoeken. Het komt, en dat snap ik, alweer wat bij elkaar. En dat mensen denken, wat is er aan de hand in Achtkarspelen? Wat er aan de hand is in Achtkarspelen is dat een hele mooie gemeente is. Werd nou even in een week tijd, 2 weken tijd, 3 tegelijk aan jou dat ze stoppen.